Ik ben met Isabel 3 keer raden dat we aan het baken zijn. Oh. Ja, yes. Hey, Anne en ik hebben een truffelpost. Die wordt helemaal gek. Maar ze zijn bij de Wine for the Ride. Oh my god, maar dit is niet normaal hoor. Yo, ik heb zo hard voor de volle. Oh. Ik lijk wel een ghost. Beetje mijn ghost. Goedemorgen allemaal. You just give me a... Welkom bij deze nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandag. Helaas heb ik gisteren vervelend nieuws gehoord. Mijn opa die in het verzorgingshuis lag is plotseling overleden. Het is best wel plotseling gegaan uiteindelijk. Natuurlijk was hij al heel slecht. Kon hij niet lopen, niet... Hij had dementie. En zat hem op het verzorgingshuis. Dus hij was al jaren niet goed. Eigenlijk heb ik hem nooit echt heel goed kunnen kennen. Omdat toen was ik te jong. En toen kreeg hij eigenlijk al... Ja, ik was natuurlijk super verdrietig. En ik was wel heel erg geschrokken, toch wel. Maar het is wel echt beter voor mijn opa. Dus ja, may he rest in peace. Dus dit wordt gewoon even een moeilijke week. Waarschijnlijk deze week ook de begrafenis. Veel met familie zijn. Ik ga zo meteen ook naar Isabel. Dat is onze opa, namelijk Isabel en ik zijn nichtjes. En naar mijn oma. Omietje. Ik weet niet of deze week voor überhaupt dat wordt. We gaan het zien. Ik ga morgen wel starten met werken. Dus ja, dat ga ik zeker wel doen. Want ja, life goes on. That's the hard part. Dan weten jullie dat. Ik ben met Isabel 3 keer raden dat wij aan het baken zijn. Noodles. Het is ook, het zou wel eens niet. Maar we gaan het in van die rice papers doen. Met sla. Dat zagen we dus op TikTok. Ik ben heel benieuwd hoe dat is. Ik ga het jullie laten weten. Ik heb dit. Er al hier één. Oh, je hebt er al één. Oh. Ja. Oh ja. Oké, dan wordt het helemaal zo zacht. En dan moet je het erin doen. Ja. Zal ik het erin doen? Ja, ik denk dat het wel goed is, toch? Ja, ik denk het ook. Ik weet niet hoeveel je erin moet doen. We moeten natuurlijk wel... Oh, het ziet er wel fantastisch lekker ja. uit. Kut. Wacht, trek die onderste kant er eens af. Oh dit? Ja. Nee, dit kan wel. Toch? Ja, dit kan wel. Zo? Mm, ja, denk ik. Dan rollen. En dan moet je denk... Eerst dit naar ja, binnen. Ja, wel een soort van... Zo, ja. Het heeft wel lekker goed plakken. En dan gaan we een soort chili teriyaki sausje maken of zo. Ja. Zo, dus plakt. Kijk. Is aan. Oh. Nee, wat goed. Lekker. Oh my god. Ja, dit is top. Kijken. Ik ben heel benieuwd. Oké, we hebben lekker sausje gemaakt ook. Ik lijk wel spook, joh. Zo wit. Ja. Heel lekker. Echt een soort dumpling vibe. Oh, fucking lekker. Die saus ook. Lekker spijs. Gewoon een spring roll, maar dan met noedels. Heel lekker. Lekker met die saus ook. Ja. Met crunchy. Ja. Toppertje, dit moet je maken. Het is inmiddels avond. 9:30 alweer. Zo, mijn haar. Ik ben dus begonnen aan Game of Thrones. Ik heb de eerste aflevering gezien. En ik vind het helemaal leuk. Ik heb even lekker een rood wijntje. Nou, ik ben heel de tijd niet scherp. Dat is irritant. Even een rood wijntje erbij. Oh, hij is bijna op. We need a refill. En ik ga weer verder kijken. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag... Zoals ik niet verkouden. Dinsdag. Vandaag weer lekker mijn eerste werk. Ik ben trouwens mijn vlogcamera vergeten. I know, so stupid. Maar vandaag weer lekker mijn eerste werkdag, ja. Bij Hobbs & Lewis. Voor de mensen die hier nieuw zijn. Vorig jaar heb ik stage gelopen bij Hobbs & Lewis. Het is ook mijn eigen management, zeg maar, als influencer zijn. Dus ik zat er eerst als influencer. Toen ging ik er stage lopen. En nu ga ik er werken. 2 dagen in de week, dinsdag en donderdag. Dus daar heb ik helemaal zin in. Ja, die meiden kennen jullie waarschijnlijk echt wel van de vlog. Dus vind ik echt helemaal leuk. Dus ik ben nu onderweg naartoe. Maar ja, we moeten met de auto naar Amsterdam.
En dat is natuurlijk helemaal drama. Het staat alleen maar vast. Ik nu al. Love my life. Ik heb heel slecht nieuws. Oh my god. Ik zou natuurlijk waarschijnlijk bij Maggie gaan wonen. Maar haar huisgenoot heeft toch besloten om niet weg te gaan. So that means dat ik daar nu niet meer kan wonen. En hij gaat eventually weg. Maar ja, ik ga er niet op wachten, hè. Ik wil gewoon nu uit huis en in Amsterdam wonen. Dus zoekt iemand nog een huisgenoot? Slide in de DM. Nee, ja, ik moet even gaan verder kijken hoe dit zich gaat ontwikkelen. Want het is gewoon wel echt heel kut. Ik heb sowieso echt al lang op het antwoord moeten wachten, zeg maar. En toen kan Maggie ook niks aan doen, want hij was gewoon super vaag. Maar ja, het is wel gewoon kut. So that's live update. Nou jongens, eerste werkdag zit weer op. Weer vergeten te vloggen. Dit is mijn bureau. Baby. En ik ben nu aan het wachten op Merel. Want Merel heeft mijn jas. En ik moet naar huis. Maar Merel is er niet. Goedemorgen allemaal, het is vandaag woensdag. Ik ben weer mijn vlogcamera vergeten en het is echt heel slecht, want vanavond ga ik meteen naar de stad. En dan ben ik morgenochtend pas weer thuis. Dus ik heb nu heel de tijd geen vlogcamera, dus het is weer op de telefoon, I know. Kijk hoe leuk deze hoodie is, dus heb ik van Worst Baby aan. En ik ben op kantoor. Morgen heb ik namelijk de condoleance in de avond van mijn opa, dus ik dacht het is niet handig. Als ik dan ga werken en dan moet ik weer thuis terug naar huis en zo. Dus ik ga vandaag werken. En ik ben met It's Lovely Maggie. Hallo. Ja, even kwam mijn vlogcamera. Oh, nou hè. Kan niet. Het is echt rustig, want iedereen heeft een meeting. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag donderdag. Vanavond is de avondwaak en condolians van mijn opa. Dus vandaag ben ik gewoon chill, even thuis. Ik moet mijn kamer echt opruimen, want het is echt een troep. Ik heb me klaargemaakt. Ik ben helemaal ready. Vanavond is de avondwaak en condolians van mijn opa. Dus ik heb een beetje make-up op en mijn haar heel lichtjes. Onderkant een beetje slag gegeven. We gaan zo eten en dan naar de kerk. Goedemorgen allemaal, het is vandaag zaterdag. Vandaag ga ik naar Antwerpen, supergezellig. Ik ben mijn haar aan het krullen, moet ze nog uitkomen en zo hoor. Deze zijn nog heel van het afkoelen. Ben mijn koffer aan het inpakken. Ik ben nu mijn koffer aan het inpakken. En ja, dan ga ik zo weg. Nou, we zitten. Dit is een hele leuke foto. Oh, dit is echt een hele leuke foto van jou. We zijn in de auto en we hebben Starbeez. Nou, leuk joh. Ik vind dat een leuke foto. Ja, ik vind het ook heel cute. Nou, we hebben de eerste mental breakdown al gehad. Wat een kut leven. Want ze was haar idee vergeten. Ja, nog steeds. Ja. Maar mijn tas, gewoon heel veel tas, heb ik gewoon ergens laten liggen. En weet u niet waar, want hij ligt in de auto. En ja, ik vind het net 50 euro. Ik vind dit zo mooi. Ik vind het zo mooi. We zijn nog geen reden. We zijn al anderhalf uur weg. Ik ben 6 weken aan het plannen, aan het voorbereiden wat ik aan moet. Nou ja. Jij had een heel... Jongens, we zijn in een restaurant. We zijn echt iets fucking randoms ingelopen voor het eerste beeld. Nou, eerst best wat we zagen. We gaan kroketten en tosti's eten. En Anne is nog voor Anne de verjaardag, dus Anne. Ik wil jullie zien. Dit is mijn aantrekking. Hoezo stelt hij nou niet graag? Is hij nou graag? Ja. Nou, hij is echt een soort kapot of zo. Die knopjes doen het ook niet meer. Nou, we zijn aangekomen in het appartement. Echt, daar is de winkelstraat. Super chill.
Het is echt, het ziet er wel iets anders uit op de foto's, maar het is wel heel ruim. Dus dat is helemaal top. De girls. En we hebben best wel ruime kamers. Dus hier hebben we de badkamer. En hier hebben we een slaapkamer. En hier. Helemaal chill. I'm very happy. We hebben gewoon een anti-kater pakket gekregen van Bo. Dat hebben ze gewoon helemaal samengesteld. Is dit water? Ja, dat is water. Nee, is hier, moet je ermee slapen? Nee. Oh. Gewoon even. Morgen op. ORS. ORS. Ach, sparkling. Oh nee, spring. Gast, deze waterfles is echt fucking leuk. Deze hou ik echt. Deze hou ik echt, de rest ja. Oh, head cream. Cleaning wipes, dit is gewoon precies wat ik nodig had. Want ik heb alleen oogmake-up remover. Ik heb ook foam! Ik heb ook niet zo'n make-up. Oh, dit is zo cute. Jongens, dit zakje ben ik blij mee. Ik ga helemaal oud. Nee, dat is echt. Nou, ik vind dit, ik heb nog nooit zo'n cute meegemaakt. Ik ga helemaal oud. Jongens, we zijn bij de Wine Parade. Zaken begint het klein clownerij. Klein. Zo, ik lach. Die moet je niet in. Nee. Oké, maar dit bedoel ik dus met clownerij? Nee. Dit is ons al tweede wijn. Oh, dit is een stiekem wat smoes. Maar iedereen zit met wel te drinken. Nee, maar ik drink het wel ook. Nee, ze kunnen je glas op te eten. Hoe erg is in al dat beeld? Je ziet helemaal niks. Oké, schat. Nou, leuk. Dave, de tasting room. Ik ga hem opzoeken. Ik wil niet filmen. Nee? Ben je aan het filmen? Ja? Oh, dat is zo anders. Wat dan? Ik wil nou, dat weet ik ook, kan ik ook wel raden. Nou, we hebben nu als derde wijntje een rosé en hij ruikt letterlijk naar snoepjes. Ja, echt wel. La vie en rose. Gaan we proeven met z'n allen tegelijk? La vie en rose. La vie en rose. La vie en rose. Ja, een hartje deden we. Ja, jij deed ook een hartje. Jij deed ook een hartje. Had je verschillende schuur. Oké, nou. Oh, we gaan al. Cheers. Oh, maar. Oh, dit zit al verkeerd. Oeps. Oh, we gaan het wel filmen. Ja, toch? Ja, dat denk ik ook wel. Ja, maar we zien niet of we zo gaan. Twee drankjes. Oké. Okay. Ja. Ja. Gewoon zo? Zeg maar ja. Oké, 3, 2, 1. Ik ben van de brain. Oké, zullen we eens even kijken hoe het eruit ziet? Niet zo. Nee? Nee? Ik heb echt high expectations. Oh, hij valt tegen. Hij ruikt lekker apart. Oh, ik vind hem heel zacht. Ja, hij is heel zacht. Dat is wel lekker. Maar hij is een beetje eigenlijk echt stil. Ja, maar gisteren toen ik zeg maar 3 wijntjes op had en het was echt slechte wijn, kreeg ik meteen al een zwaar hoofd. Ja. En dat heb ik nu echt niet. Ik heb even een zwaar hoofd. Oh. Nee, hard over jou. Van liefde. Ik ben voor jou. Ah. Die jij graag. Oké, we zijn terug van de wijnproeverij. Zo, wijnproeverij was echt super leuk. We hebben even een fles champagne gehaald, want we hebben wat te vieren. Ik zit helemaal te twijfelen. Ik zie deze. Ja? Ik heb het ene aangedaan naar Chinchin, weet je. Oh ja. Van die dat ding. Ik ga poppen. Laat de buren schrikken. Oké. Okay. Nog 1 keer en ik ga janken. Maar zorg dat het niet gaat spuiten. Het gaat nee. Vast staan. Oh ja, smart. Of zou ik hem scherp? Oh, wacht. Niet scherp. Ja, nu wel scherp. Nou, ik heb het vast. Nee joh. Moet ik het doen? Nee, Sarah gaat het fixen. Oh. Ja, ik heb het. Ik wist dat dit ging gebeuren. Hey buren, hi. Oh, het is chef verjaardag. Nu moeten ze extra stil zijn. Ja, die buren hebben nu al staan kloppen.
Die wordt natuurlijk helemaal gek. En terecht. Maar of ik doe mijn eigen zo'n zwarte blouseje wat ik wil. Oeh, I love. En wat hebben we te vieren? Anders. Nee, onze vriendschap met z'n vijf. Onze vriendschap. Ik ken dat slimmer niet. Nee. Nou, cheers girls. Cheers. Enjoy. Nou, het eten voor de vorige gerechten. Ja, het is heel wat anders. We hebben een zeebaars en tonijntataar. Dat is zeebaars. Vitelle tomato en garnalen. Oh. Oké, Anne en ik hebben een truffelpasta. Je mag niet snijden, denk ik, Sarah. Dit is niet normaal, nee. Dit is niet normaal. Holy moly. Met die kaas. Oh. Die boeken die van mij? Nou, nee. Zal ik even een leuk maken? Ja, dat is lekker. De toetjes zien er ook weer echt. Niet normaal. Ja, oh, dit is best wel. Je moet dit met een prikker doen. Together. Ja, maar dat is prima. Nien, kom op. Jij moet ook hier limo. Ik moet ook gewoon een ongeluk te gebruiken. Hoe laat is het eigenlijk? Jee. Hoe laat is het? Ik hoor echt. Half elf? Nee, half twaalf. Nien, kom op. Ik heb kwart over acht. Ik heb echt alleen maar truffelboeren. Ja. Heb je dat ook aan? Nee, truffelboeren. Ja, maar ik zou zeggen, ik heb boterbuik. Ik heb het gevoel dat zo als zwembadje. Ik heb het niet. Ik ga gewoon Nederlands gewoon loopt te vuur. Ja! Cheers! Yay! Salud! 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 Nice! Salud! Oh. I am half Italian. Joke is zo armoedig voel ik. Jongens, we zijn een paar limoncello shots verder. Het is helemaal armoede. Oh. Nee. Het is zo stuk, jong. Op met mij. Ik moet gewoon kapot. Het is toch lekker? Ik kan dit dus echt de hele fles gewoon achterover. Ik vind het zo lekker. Ik heb er 5 gedaan. Ja, maar ik dacht vanochtend zo te warm. Ja, maar je hebt ook die limoncello die echt brandde, weet je. Ja, deze wel lekker weg te drinken. Aardig. Oh, je bent nog af. Oh, je bent nog 6. Nee, dat gaan we niet doen. Nee, dat gaan we echt niet doen. We gaan zo meteen voor ronde 2. 5. Nee, we gaan straks naar de club. Ja, daar doen we toch ook een limoncellotje? Ja. Sorry hoor, maar echt. 12:05, niks in de drie. Als ik nog één shotje wil, dan ben ik helemaal van de staan. Toch helemaal. Saar, hoe sta jij er eigenlijk bij? Ja. Ik word nu wel voor de aanbegraven gezet, maar jij voor de aanbegraven. Ja, dan moet je mij even filmen. Nou, kom maar hier. Saar, hoe sta jij er eigenlijk bij? Zijn mijn ogen rood? Nee, ik wil dit niet. Ik word belachelijk. Oké, opnieuw. Saar. Wacht. Eén, twee, drie. Saar, hoe sta jij er eigenlijk voor? Ik sta er echt goed bij. Nee. Doe even journaal. Saar, hoe sta jij er eigenlijk voor? Ik sta er super goed voor. Ik heb echt super lekker gegeten. Was echt... Oh. Nee, ik stop er nu mee. Saar gaat ook goed. Ja, we gaan het niet naast. Ze mogen echt niet het geld waard. Goedemorgen allemaal. Kijk het is zondag. Nou, we hebben echt een super leuke avond gehad. Heel grappig. Ik weet niet eens meer wat ik allemaal vlog, maar het zal vast wel niet goed zijn. En we zijn nu in huis en proberen wel een beetje op te ruimen. En dan gaan we straks weg. Alles opruimen, pakken we weer uit. Ja, maakt niet uit. Oh my god, wij hebben zo lekker eten. Het staat daar. Het komt eraan hoor. Het komt eraan. Pas op, die van de ja, daarom ben ik het gaan schoonmaken. Oh my god, maar dit is niet normaal hoor. Lekker. Oh mijn god, dit. Kijk maar. Ja. I
Hallo allemaal, het is inmiddels alweer 5:30. Ik ben nu onderweg naar Stan. En dat is gewoon een stem, joh. Het weekendje was zo leuk. Het was zo gezellig. Zo gelachen, gewoon niet normaal. Nee, dat was echt helemaal top. Oh, ik kwam uit mijn tenen. Het is echt reuze weer, maar ik vind het eigenlijk wel een vibeje. Want ik stond nu buiten, het zei lekker regen. Ik ga hier bij de vlog afsluiten, want ik weet nu al dat ik niet meer ga vloggen bij Stan. Dus ja, heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie de vlog leuk vonden. Het was een week met heel veel pieken en dalen. Maar dat hoort bij het leven. Ik wil jullie gewoon heel erg bedanken. Ik hoop dat de weekvlog trouwens nog wat is geworden. Ik heb echt niet veel op gevlogd deze week. Maar goed, ja. Helemaal leuk. I will see you guys later. Yes, I'll be on my way now. You just give me a...